Waar let je op, hè? Nou ja, we letten op onregelmatige dingen. Nou, op rotzooi en zo, dat er ergens wat luidt. Jeugdtoerlijst? Jeugdtoerlijst inderdaad. De jeugd ergens loerde muziek aan heeft. Dan vreeg je wat het wat zachter kind. Waar let je hier nog op? Op de ID-kast letten we nou met name op. En om te kijken wat daarmee mis is of er iets mee mis is. Dingen op een grond, wat rotzooi en zo. Dat onregelmatigheden eigenlijk. Ik zocht vrijwilligerswerk en toevallig kwam ik dit zien op internet. En ik dacht, dat is wel wat voor mij, dus vandaar dat ik me ommelden heb. Dus een soort contact met mensen, dat is leuk. En mensen vind ik wel prettig dat wij hier omrennen. Dus het is wel leuk om te doen. Zullen we even kijken bij die wachtruimte, of daar wat in ligt? Ja, laten we dat eerst doen. Nou, het valt mee, het is wel redelijk netjes. Slaagt het met deze groep mensen? Ja, eigenlijk hebben we te weinig. Maar vrijwilligers die zouden wel meer bij mogen. Want hoeveel mensen door hem kan we geboden? We doen het momenteel met 9. En ja, wil je het goed hebben lopen, moet je toch wel met 18, 19 man wezen.